Een onderreed erin, daarom. Dus maak ik net een bot helemaal in. Oh, god vergeet me. Geweldig. Misschien nee, combinoors. Misschien. Vraag die jongen kan je besteld. Nou, dan maken we maar naar de eerste denk hè? Want er lijkt nog ooit hier in Friesland. Hak jij het op het nice in de mainstream media. Dus we gaan nog even naar Gietsjak daar, hier onder het brechtje. Al de maat, maar zien wat meeskeren hij. Maar ze zien, wat tilt hier op van de meeskeren. Je bent klaar voor Joert? Ja, ik ben klaar, ja. Ja? Nou, hoe weer? Ja, het ijs is net fantastisch, maar het is wel mooi om 1 kilometer te maken. Wat is er net goed om die is dan? Ja, het kan beter. Dat mooie zwarte ijs, dat wordt eigenlijk sham, maar... Ga je Joert net zien? Nou, heel Het is een beetje brunig, hè? Het is een beetje, ja, vies brunig. Ja, maar ik kan net klaar, ja. En dan het hele weekend rieden of? Ja, dat is wel de bedoeling. Moet ijsvrij vregen van de baas, dus... Oh, dat mocht wel? Ja, dat mocht. Dus zullen we even zien of wat verder kan. Ja. Zit er net bij een studie, hoor. Oh, dat is een prikker binnen? Ja, nou, schroevendraaier. Oh, een schroevendraaier, dat is echt een prikker, hè? Nou, maar weer maar eens met een onder. Nou, is het wat? Wat hè? Is het wat? Nou, ik weet het nog net. Hij wordt erin dan, hè? Nee. Ah, Hier zijn. hoi. Je nog komt erin. Hè? Je nog komt erin. Dat wordt hem net meer met mij. Wat dan? Nou, ik had 2 lienhaken en hersen in vark gewoon, dus ik mag me net op het ijs. Nee, dan wordt het net... Nee, ik mag me net vallen. Nee, dan ga je risico's, hè? Dat mag je misschien net rollen. Nee. Snap ik, maar misschien onschande dan, hè? Ja man, het spiet me als hier en op mijn vallen. Ja. Als ik het als joch, dan denk ik van godverdikke. Nou ja, dat is waar eenmaal. Hè? Ja. En hoe je vroeger wel fanatiek rijden? Ja. Ja, heel fanatiek. Wat er hier is leidt, dan ik nam de redens mee naar Squalata. Ja, ja. Ja, ik hier soms wel op redens naar Squalata. Ik de pantoffels mee en dan ried ik naar Squalata. En dan, ja, ik verbaas me erover dat de mensen nog wel rieden. Want ik had het idee dat het nog net zo heel dik is, maar vooruit maar. Ja, je bent er ook niet geweest. Maar eerlijk gezegd, ik ga weinig krijgen hier. Het wordt niet belangrijk wie ik. Qua dikte had ik net het idee van, nou, dit is net goed of zo. Nou, nee, maar dat weet je net. Je kent het net zien, hè? Nee, je kent het wel. Je kent die bubbeltjes net zien. Het is geen zwart is. Hoe ging je de race doen een wil, maar in het stek? In de bouwhek. In de bouwhek. Maar wat is het voor tactiek, voor techniek? Ja. Ja, weet ik niet. Dat is gewoon ja. Ik ga er eigenlijk geen woorden voor. Hoe kwamen ze in onze buurt? Ja, ik zei het hekstingen en ik denk dat ik er daar wel even deel zetten. Of weer of 3 zetten, zo. Ja. Nou, ben je tevreden? Ja, maar hè. Ze hingen er mooi bij, toch? Ja, wees. Ja. Ja. Dat is dan een mooi stukje onderin west dan net? Nou, het woont er. Ik heb naar je redens gehad juist, maar het is dus net... net Binnen naar je redens? Ja, het is net zo wijze maar. Het ben als ook kampioen redens hier erop staan. Van kampioen. Ik zei het steren, ik niet maar gaan. Ja. Hé, dan is de kampioen hier op de eerste, maar het voelt al wat af. Dat is nog niet, dat steeds van... Ik ga me nog al. Ja, hè? Ja, alleen nog vanwege de is. Ja, snap ik. Ik denk een stukje die kant uit. En dan heb je net best. Nou, de tactiek is nou een beetje in het spoor te blijven van de orenmeisken. Want ik zweer wel wat lijn hier, hè. En dan, als ik dat volg je dan, denk ik, dan komt het vast goed. Dus, bliksem. Die jongen had de gas erin. Ja, vind ik wel eerder, hoe gaat het nou dan? Dat is niet meer, joh. Wat dan? Dat krijg je, dat is de buurt. Ja, hè? Ja. Dan mag ik tegen de video komen. Dat is mooi gehoord. Wist niet dat de NK Marathon op begon weer? Je houdt eraan, hè? En, hoe gaat het? Ja, best hè? Ja? Ja, best hoor. Hartstikke best. En een mooie tocht erop zetten? Ja, Teeltjesbrug en West. Dus, Oh, net er toch in de zaken? ja, maar in je been. Ja, ik zeg het wel. Hoe komt meer linnig? Ja, hè? Ja, Hoe is het hier, zoals? ja, het is wel best. Wel best. Wel stevig.
Alleen bij de Teelsebrun net. Nee, dat was dan ontro. De bonk veert nou. Ja, we zijn Even nog tot de verder finish, dan? West. Even tot de finish. Oké. Ja. Want er weer al wat tricky daaronder dat berichtje begiet, toch? Ja, we Teelsebreien. Ja. Ja, wij zijn samen ontrokken, lap. Flangas. Ja, hè? Ja, wij wel. Nee, ben ik het te zwier, hè? Nee, dat valt wel. Wat? Als je zist, dan viel ze gewoon. Dat mag ik, hè? Kom, ja? Goed, die is gekrekend. Oké, goed is goal, wat ik al net. Ja. Ja, echt. Godverdorie, ik schrik me de heren. Jeetje, wat is heat, joh. Ik had echt heat. Joh, het is prachtig mooi waaien, man. Mooi soort meer waaien volgens mij. Dus ik ben gewoon zwitten hier op het ijs. Zwitten. Dat is ook wel mooi schaats. Ja, maar daarheen, waarom? Kun je wat zien litten van die schaatskunsten? Nou, ik kan net draaien. Ik kan wel een beetje schaatsen. Weet je. Ja. Oh, nou ja. Komst vooruit, toch? Ja. Je maakt het spel goed skin, hang ik in vet, hè? Ja, ik heb er weer in de kast. De komende 4 uur weer in de kast. Ja, hè? Tuurlijk. Ik had vet al bij me. Ja, hè? Ik zag alles met dit ding. Nee, theedoek. Helemaal dwars toch. Stik nog, ja. Vrouwen leuk. Nou, volgens mij een leuk film, dan doe hem heen. Als me eerst in abonneer je dan ben je misschien ook een kampioen. Een kampioen. Geweldig.